Ik ga een gedicht voorlezen van Deborah Diggers, vertaald uit het Engels door Anneke Brassinga. En het gedicht is te vinden in laatstgenoemde bundel Het Wederkerige. Hier. Het gedicht heet Bezem. Meer dan mijn 16 gehuurde huizen en hun zowat 80 kamers, gesteund door funderingen van steen of schuimbeton. Meestal op het noorden met onbruikbare kelders, smeedijzeren hekken aan het trottoir, aftansen zwarte brievenbussen, adelaars door de borst gespitst aan het gebouw vast. Of staand als vuurtorens, een eindje van het bordes, 1000 mijl landinwaarts. Of zo dicht aan zee dat de zeemeeuwen 's ochtends de sportvelden bezetten waar ik langs kwam, in dit of een ander werelddeel. Als ik mijn zoons naar hun school of trein bracht. Meer dan de keukendeurposten waarin gekerfd staat hoe ze groeiden, eerst de een, dan de ander op hun verjaardag, met de rug tegen de muur, bijna op de tenen. En meer dan de liniaal die ik over hun schedeldak hield, waar het haar van de oudste bruin als het mijne, of dat van de jongste, blond als zijn vader, een welig dek had gelegd over wat ooit het plekje hoofdhuid was, waar ik voelde als ze sliepen of hun hart nog klopte. Meer dan de hoogte waar hier in dit huis de merktekens stopten als een trap naar de begane grond en zij de wereld inliepen, getergd, ongetwijfeld door de geest van de man, hun vader, en de mannen die probeerden hun vader te zijn, te vaderen over hun verwildering. En meer zelfs dan de hoge schuiframen en de zijwaarts opengaande ramen, waardoorheen ik naar hen uitkeek, de ogen soms toegeknepen en soms turend door mijn handen, tegen het koude glas gerond, of ik in het donker mijn mannen aan zag komen, terwijl mijn adem me het zicht benam. Eerstgeborene, zeker de man met wie ik zou zijn getrouwd, de ander ikzelf in zijn mannenlichaam. Meer dan de opengelaten deuren en de krakende treden, de opengeslagen boeken als spiegels op de vloer en de gootsteen waar we ons gezicht wasten en de bedden waarboven onze drievuldige dromen botsten, heb ik de bezem lief gehad. Die ik ter hand nam, als ik de drempel overging en weer begon, waar ik de twijgen van versleet, waar ik de stok van kon gebruiken om een boom te rechten, of hem brak over de knie om er het eerste wintervuur mee te stoken of het vuur op te porren. De bezem met een steel van vurenhout of bitternoot, met een rokje van berkenrijs en heide, dat zich opoffert als nestmateriaal, de boog volgt van de evenaar, in de hoek als onze blikken zo ver zou reiken, of een scheiding opzij heeft, zoals mijn haar. Ooit heb ik me afgevraagd, wanneer was ik gelukkig? Ik stond te kijken naar een februarilucht. Wanneer omhelste me het licht, verzette ik me niet. Er kwam toen een beeld van mijzelf in een deuropening, bezem in de hand, zeezand naar buiten vegen, zout, roet, stuifbeel en dennennaalden, restant van decemberblad en metselwespen, nachtvlinders, vliegen tot wafels geplet en van de lente de eerste zaadhulzen en dan de laatste pluimen als dons en rode kiemblaadjes als herfstlover. Zoveel blaadjes. De aarde naar buiten vegend, die de jongens inliepen na het begraven van weer een dier in de nieuwe achtertuin. De bezem die de spinnenwebben heel liet, voorzichtig eromheen ging. En voorzichtig als ik met de bezem danste, opdat niemand dit zou zien. En als ik op de vloer inhakte, met de bezem als een pijl, de steel door glas heen ramde, alsof het huis in brand stond en ik van boord moest, huilend om de ontrouw van een man of om mijn eigen ontrouw. En zo
werd de bezem een roeiriem die water in kliefde, kiel en mast, of een werveling rond en rond op het achtergazon. Een soort kompas, terwijl in het waas van de tegenbeweging de bossen bezems werden, bijeengekomen als toeschouwers of voorouders. Ik dacht dat ik hier oud kon worden, veilig te midden van de geesten, elk verwelkomend, ja voorgoed terugverwelkomend in dit huis, deze kamers. Waar ik op handen en knieën zonk en met mijn haren heb geveegd over de brede gebruinde ruggen van mijn twee zoons en mijn haren over jou heen heb geveegd, zwaaiend mijn hoofd, verloren in de beweging, verloren deinend op en neer over de volle lengte van je lichaam, mijn haren verstrengeld in jouw haren, onze haren samengeklit van zweet en vocht en zaad, verloren deinend, ruikend jouw gonzen, verdwenen in de beweging, heen en weer vegend.